project Walk of Art. Een beetje bijkamer inmiddels. Ja, gaat goed. ja. Wel een overgang lijkt me. Ja, het was wel echt overgang inderdaad. Ik was wel blij dat ik eerst nog even 2 weekjes aan de kust had om lekker bij te komen en lekker in mijn nieuwe bikini te zwemmen en zo. Ja. En nou ja, nu weer terug in Nederland. Het is wel totaal ander weer hier en een ander seizoen. Dat is wel echt wennen, ja. Kun je wel stellen, ja. Want ik had van de week nog iemand in Zuid-Frankrijk ook nog aan de telefoon. Die was met wijn bezig in de oogst en die had het over 30 graden. Ja, dan kom je wel even in een andere wereld terecht, hè? Ja, totaal anders, ja. Het is echt overgang. Ja. Je bent vandaag de gast, dus we gaan straks uitgebreid praten over die hele tocht. En je hebt ook mooie werken meegenomen, dus die live aan zich nog even, Sjen. Even als je nu terugkijkt, met het gevoel voor nu. Wat was het voor tocht? Even in één zin bij wijze van spreken. Jemig, dat is echt onmogelijk. Nou, dat is de zin. Onmogelijk om in 1 zin samen te vatten. Ja, dat maakt het weer helemaal duidelijk inderdaad. Want het was de Walk of Art. Leg even voor de mensen uit die dit voor de eerste horen, wat je idee er precies bij was. Mijn idee was om van Pieterburen naar Nice te lopen en dat als schilderend te doen. Ja. En, dat is in totaal 2350 kilometer. Nou, wat een eind, hè? Ja, heel eind. En dat is gelukt. Ja. Hoeveel werken heb je gemaakt? In totaal 77, zo geloof ik. Ja. Een hele hoop. Straks, hoe die reis veranderd is. En misschien gaat het nog wel een keer aan. Of misschien had ze wel een hele hoge route in Holle. Ik weet het net, dat geven we Aafke vregen. En waarin aan de langs de kunstwerken. Ze had ze dus net alle jam meegenomen. En een aantal hing hier dus in de studio. Je bent in ieder geval terug. Geen spijt van volgens mij, hè, dat hele project. Nee, helemaal niet. Ik praat nog even met Aafke Ietsma, want Aafke is dus bij de Walk of Art, uw eigen kunstkuier, zo gaan we het maar even neemt. Nou ja, honderden kilometers dwars door Europa gaan. Intussen waarom? Straks, maar dat doen we even niet 2 uur lidwerk nog een aantal van die mooie aquarellen zien. Ben er ooit momenten, beste Aafke, dat gewoon fysiek op, wie is het waarig of is het een simmerin of misschien wel te lonely daar ergens in de bergen om rond. Hast zwakke momenten hoor, voel dat daar? Ja, ik heb wel momenten gehad dat het wel echt zwaar was, ja. De zomer was ook wel nat. Ik weet niet of je de Tour de France misschien wat hebt gezien, maar er waren wel weken dat het vrij weinig droog was. Ja. Het is weer mooi waar weer in Nederland. Ja, inderdaad. Dan krijg je dat weer. Maar dus dan was het wel af en toe eventjes doorbijten. Ja. Maar ik kan volgens mij die bellen en je zit dan hier in Ljout in de studio en dan natuurlijk weet ik het, maar beleeft het zelf net en dan vertel je eigenlijk van ik ren nooit door de bergen en ik ga wat sniers, jongen. Ja, wat een contrast aan die hele tocht eigenlijk, hè? Ja, enorm contrast inderdaad. Als je ook in Nederland begint, het is zo, Nederland is zo, alles is schoon, alles goed geregeld, overal campings, supermarkten en zo. Ja. En als je dan de grens overkomt in België, dan is het al echt gelijk compleet anders. En dan krijg je bergen en heuvelsbergen daarna. Ja. Dat is heel indrukwekkend, heel verschillend overal. Er mag nog weer even bijkomen van die lange periode. Hoe lang heeft u tijdens die tocht nodig om een beetje los van die eigen ritme te komen? Ik denk dat iedere soort breekpunten denkt van nou ben ik los en dan maak ik het natuurlijk ook nog smarrig binnen of 4 of ik ren wel terug of... Nou, dat viel wel mee eigenlijk. Je bedoelt gewoon om te starten, bedoel je ook? Ja, nee, dat viel wel... ik had er echt heel veel zin in. Ik was blij dat ik gewoon weg kon uiteindelijk. Doorlopen. Ja, en toen dacht ik, lekker lopen en op pad. Ja, daar had ik echt heel veel zin in. Dus dat ging eigenlijk best wel snel dat ik er aan gewend was. Has je ooit onveilig gevoeld? Door natuuromstandigheden of enge mensen? Nou, mensen sowieso niet. Want ik liep gewoon alleen in het bos, zeg maar. Er was gewoon niemand. En hoe is het? Nee, eigenlijk nee. Geen reuzenspin? nee. Ik heb 1 keer gehad, toen was het echt heel mistig. En toen had ik maar 5 meter zicht of zo. Liep ik boven op de berg. En dan had ik een wegwijzer staan en die wees zo de mist in van je moet die kant op. Maar ja, dan zag ik gewoon geen pad lopen. Dus toen dacht ik wel even, Dus toen heb ik heel modern mijn iPhone met mijn kompas tevoorschijn gehaald. En toen gekeken van nou, die graden, dus ik moet die kant op. En als ik dan binnen 20 meter niks zie, dan ga ik wel weer terug. Maar toen binnen 20 meter, toen vond ik toch een paadje. En toen kwam het weer goed. Maar dat was wel even een moment dat ik wel even dacht, in mijn eentje in de bergen. Ja. Dat is toch wel even spannend, ja. Maar goed, het jet weer bij zijn avontuur natuurlijk. Ja, dus, maar er is een moment komen dat ik denk, oh jee, komt dit al hier wel goed. Maar dus hij is leven, oké, in België is de omstandigheden oors, maar ik hier wel die druk, dus de oerland wel plakjes vinden kosten. Best een crowdsurfen west, daar is campings dienen, van alles wat eigenlijk, hè? Ja. Maar er waren ook wel plekken waar er gewoon niks was. En dan belde ik aan bij mensen en dan kon ik in hun tuin staan vaak. Of dan, dan gingen ze me uitnodigen om met hem mee te eten. En dan kon ik vaak ook nog wel weer een kamer boven op zolder krijgen of zo. Dat is wel een hele bijzondere ervaring. Dat zijn gewoon mensen die ik in principe niet kende. Dus dan ging je 's ochtends op pad en dan had je 's middags of 's avonds kwam je iemand tegen in het dorp. En daar kon je dan gewoon overnachten. Dus dat was wel heel bijzonder ook, ja. Zonnig werken? Wie een... 77, ja. Hoe dat wat?
Het is natuurlijk denk ik een atelier of een rustig om jou gewend, met normaal gesproken. Maar nu is het echt in waarsomstandigheden, hè, die het misschien net zo heel gunstig binnen. Nee, ik heb wel gehad dat ik dacht, ik ga nu schilderen. Dat ik wilde gaan zitten en ik keek over mijn schouder en er kwam een hele dikke grijze wolk aan. Dat ik dacht, nou, ik kan beter gaan schuilen ergens. Maar over het algemeen lukte dat toch aardig goed. Ja, omdat je zoveel verschillende dingen ziet, raak je ook wel echt geïnspireerd door de omgeving. Nou, er zitten beauty's tussen, maar dat ligt aan. Nou even zien. En ik dacht nog van ja, aquarel in ieder geval, dat is een drup opvalt. Het wetter is net zo slim natuurlijk. Nee. Soms zie je ook nog een beetje inderdaad sporen van een regenbui die overgekomen is, ja. We gaan eerst even naar Aafke Ietsmata. Maar Aafke, du had hier iets moois te staan. Dit wie die rechts, ze haast ik echt. Oh, ik kan wel even staan is worst, ja. Ze haast echt rond, hè, constant met deze rechtshek en dit plakkaat erop. Yep, dat is de originele. Eerst was hij helemaal nieuw en nu is hij mooi gebruikt. Ja. Ik vind hem nou al zwier en er zit er volgens mij helemaal niks in. Niks in, nee, hij is echt leeg. Heb je ooit les gekregen van de gewrichten of net? Nee, dat ging goed. Voor mij best wel een hele stoere dame, hè? Ja hoor. Ja. Niet bang te krijgen. Nee. Nee. We gaan naast eens bij die Workendel, maar de straatklik is er al even voor. Wat is er met Dwaan? Want ik begreep dat het wel exposeren was, hè? Ja, klopt, ja. Er komt de expositie aan. Ja. En ik is alle zondag Urken shellitten dus? Ja, het liefst ook ze allemaal ophangen. Er zijn er wel een hele hoop, dus er moet wel een beetje muurruimte zijn. Dan moet, even zien hoe het wordt. Maar lijkt me mooi, ja. Een beetje, kist trouwens de chronologie zelf nog bedenken? Of, ja hoor, ja. Of haar ze noemeren? Nou, nee, dat niet. Maar ik weet het, ja, als ik ze zie, dan weet ik ook al waar het is. En heb ik bij elk aquarel wel een verhaal of een herinnering of een moment. Dus ja. Hoe nou verder? Ik bedoel, er is nog even om. Er komt de expositie van. Opleiding kleer, de grote boze kunstwereld in. Ja, inderdaad. Ja, daar komt het wel op neer. Ja. Maar het best wel weer een proton-werk of net? Ja, dat best dan maar correct thuis, hè? Nou, ik heb nu nog echt heel veel werk hiervan. De expositie maken, ik ga een boek maken erbij. Dus ik moet gewoon even orde op zaken stellen en dat doen. En daar heb ik wel weer wat ideeën gewoon om verder te gaan in te schilderen. Zo is het wedwaan. Ja, zeker weten. Of hartstikke mijn plan een andere kant op de ren? Nou, dat niet. Ik ben wel even uitgerend. Maar ik had het echt voor geen goud willen missen. Nee, het was echt geweldig. Ja, misschien een wat moeilijke vraag, maar van die hele kunstontwikkeling. Is er als een oren kunstnerrek uitkwam? Is het oors naar ding Schengen? Ja, wel. Ik denk het wel. Ja, daarom wil ik ook nog wel echt door met misschien grotere landschappen maken of grotere aquarellen. Dus daar zie ik wel, het is wel veranderd hoe ik kijk. Ja, zeker. Hast het al die in trouwens? Landschappen of hast er ooit wel eens oren thema's hoor? Ik heb ook wel andere thema's gedaan inderdaad. Maar het liep zo een beetje na mijn afstuderen dat ik naar buiten ging en ging schilderen. En daar ben ik helemaal verliefd op geraakt op het landschap. Dat is weer om te zien, want ze zijn prachtig. Ik lees nog even van de mensen van televisie en internet zien dat dit is hem. Ja, die mag bewaren. Die komt ergens volgens mij in de hoeken van de kamer. Ja. Nooit meer weg. Ik ga even naar Aafke, want we hier natuurlijk het verhaal van Aafke jet. Er komt de staren zo'n eindhoorn. De expositie, als die Safir is, dan zullen we de Griff nog reclame van mij zien. Ik wil toch nog even een paar stukken zien laten van de mensen die nu op televisie mij zien. De meesten van de radio proberen het zo goed mogelijk te omschreeuwen. En oors moet je hem snijden maar even zien. Aafke, ik moet er even een paar uitpikken. Ik ging net voor een was de mooiste vindst. Maar dit is wel een beetje het sfeer. Was eigenlijk de hele reis mee maken? Ja, daar komt het wel op neer. Ja. Deze is wat heger, denk ik. Hè? Zie je heeg in de bergen bij deze of net? Ja, die dag had ik 1500 meter omhoog gelopen. En toen, je kan er wat druppeltjes in zien. Toen begon het 's middags, het was een hele mooie dag. 's middags begon het wat te regenen. En toen zag ik dat licht en die bergen. En toen dacht ik, wauw, dat moet ik vastleggen. Ja. Erop te zien is echt een prachtige glooiing en een beetje dalek met de heuge punten van de bergen. Hieronder, dit is weer meer onder de kust, had ik het idee. Hè? Ik zie hier een tafereel met wat hoezen en een soort van strandje lijkt het wel. Ja, dat is de laatste. Dat is de laatste? Ja, dat is de Middellandse Zee. Oh, dit is hem al. Yes. Stukje Nice of zo. Nou ja, nog net niet. Ik was een beetje opzij gegaan. Nice was wel heel veel steden, stad en bebouwd. En dus een mooie zee was daar. Ja. 2 stukken verder is ook deze. Ja, ik on cliché Frankrijk denk, dan denk ik het hier een beetje aan. Hè? Ja, het is niet Frankrijk. Nee, hè? Nee. Dan kies maar zien. Luxemburg. Ja, maar het is een beetje glooiend. Een mooie vlakjes al hier. Ja, zeker. Ja. Ik liep daar een beetje, het was wel begon zomer te worden, maar nog een beetje voorjaar. En dan heb je al die verschillende, hoe zeg je dat? Landschappen of grondverbouw, hoe zeg je dat?
Bouwgroen. Bouwgroen. Ja, bouwgroen. Dat was mijn woord dat ik zocht. En dat vond ik erg mooi. Ja. Ongelooflijk. Jitter het bos kennen, dat mag ik wel duidelijk wezen. Is er ergens een voorkeur dat haast van bepaalde landschappen of bosk of Iepenveld of de zee, zoals die haast? Ja, dus iedereen vindt het vindt weer wat anders mooi. Ja. Leuk. Ik ben heel benieuwd hoe dat in de expositie zal. Voor de meeste van de camera's, jongens, laten ze nog even zien dat je hem willen. Wat is er echt fantastisch uit. Ben deze nog echt te cape om het maar even commercieel te maken? Ja, zeker. Ja. Okay. Ja. Op mijn website kun je ze bekijken. Kun je ook zien waar ze gemaakt zijn. En er staat bij welke verkocht zijn en welke nog te koop zijn. Dus als je wat leuks ziet hangen, dan zou ik zeggen naar mijn website. Ja. Nou, hij is er van bestaan, dus het is ook nog voor een goed doel. Neem even het adres nog een keer van die site. Dat is walkofart.afkeietsma.nl.